Jongeren presenteren haar ideeën voor de toekomst van het Hutravenspark in Dokkum. Ze hebben dus een speciaal programma die ze online gebruiken. Dus ze hebben laptops en tablets op school die ze hiervoor kunnen gebruiken. Nou ja, daar hebben we nu zo'n 6-7 weken aan gewerkt. En dit is het moment waarop het eruit moet komen. Een jury beoordeelt alle presentaties met aandacht en zal hoe ware hokker ideeën in de uiteindelijke plan voor het Hutravenspark opgenomen worden kennen. Dat maakt het presenteren extra spannend. Ik dacht dat het wel goed ging, maar ja, het was wel spannend om te presenteren. Maar voor de rest dacht ik dat het wel goed ging op zich. Nou, het viel wel een beetje mee, want de tekst ging niet heel soepel. Maar op zich, ja, alle ideeën kwamen wel gewoon goed uit. En volgens mij heeft de jury goed geluisterd. Dus ik hoop dat ze er wat mee doen. En ja, dat zou wel mooi zijn. Een van de juryleden wie Rebecca Slijver, wethouder van de gemeente Noord-East-Friesland. Ze weer enthousiast over de ideeën. Ja, ik vond het echt geweldig. Wat ik al zei, het niveau lag heel hoog. Maar ik kon echt merken dat ze er echt heel goed aan dachten. Wat willen we en waarom willen we dat? En dat kon ze heel goed uitlezen. Bijvoorbeeld een ijskraam is best wel vaak voorbij kwam. Is dat een eventuele optie? Dat is zeker een optie waar we van SCN zullen. Dat is zeker een optie die wij zelf ook al in gedachten hebben. Dus wij zullen zeker zien wat er in de mogelijkheden binnen. Hoewel er een soort verschillende ideeën wien, wisten de jongeren precies welk idee ze zelf het beste vonden. Nou ja, de stijgen langs het water in plaats van orange stroom. Omdat ik verwacht je dat een orange stroom net gaat werken. Omdat dan hast je gewoon zoveel stroom nodig. En in Dokkum daar is het gewoon, het water is net altijd even skin. Dus dan wordt het net een heel mooi en netje stroom. Dus daarom hebben wij die stijgen bedacht. Ik vond zelf de recycleprullenbak een heel goed idee. Dat zou heel handig zijn, dan recyclen mensen. Dan heb je niet overal afval liggen. En dan kan je gewoon schoonzwemmen. Er komt niet allemaal troep in het water. En de gemeente kan 1 keer in de week die vuilnisbak legen. Dan hoeven ze ook niet met de schrift, is alles netjes. En dan blijft het strand mooi schoon.